Lekker bandmeester. Oh, dan moet je achterop. Anders kom je te laat. Dan wordt de meester kwaad. Kan toch wel wat harder? Kom op! Eerste! Mijn spreekbeurt gaat over kikkers. De kikker is groen, hij heeft 4 poten en kan heel ver springen. Ik ben anders dan andere mensen. Meestal zie ik eruit zoals nu. Maar soms dan ben ik groen. Glad. 4 pootjes. Wat doet hij, die trucmeester? Meester? De meester is een kikker. Je bent echt te groot voor dit soort sprookjes. Waar is meester Frans? Naar de wc. Er ging iets fout. Nog één misstap. Het schoolbestuur zal jou ontslaan. Je moet altijd op je hoede zijn. Je kan zomaar worden opgegeten. Door wie? Door een ooievaar. Moordenaar. Willen jullie mij daar alsjeblieft bij helpen? Hij wil de meester opeten! Kikkers zijn vieze modderkruipers. Dat ik zo'n meester had. Voelt het zich wel goed? Meester, gaat het? Ja.